Ik vond het goed maar wetterkoud en wetter voelde ik, maar het echt milde waar wat nog komen. Joen en vannacht. Wel mensen betieden rein. Ja, joen is misschien nog een droge periode, maar dat wordt het net al te lang. En vannacht ruimt het stevig. De temperaturen 4 of 5 graden en dat is uiteindelijk gelijk aan oerdij. De wind die komt uit het westen en zuidwesten waai, matig en vrij krachtig. En dan morgen een bewolkte dag en ja, rein, lichte rein, maar toch een flinke droege en lange droege periode mag ik zeggen. Een lange droege periode in een maand die in een jaar of aan het eind van de middag. De temperaturen morgen zo'n 9 graden. En de wind die komt uit west-zuidwest, matig en vrij krachtig. Dan de nacht, hege temperaturen 4 of 6 graden en we zetten gewoon terug naar het fruitsjoch. Op vrijdag betieden wie het waar, rein, soms draait het even stevig. Temperatuur 8 of 9 graden. En die 8 of 9 graden komen we in het weekend. Sneeuw en sneeuw. Sneeuw vooral bewolking, sneeuw vooral de zinnen. En op plakken kan het zelfs 10 graden worden. En dan zoen je zeggen, het lijkt het haast van mij tijd. Nou, dat kan nog wel oors worden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.